De gemeente is vandaag begonnen met de ontruiming van het kampje aan de oevers van het IJ. Het grondbedrijf onderhandelt op dit moment met het bedrijf NL Parking Service over de verhuur van de grond. Het bedrijf wil het terrein gaan gebruiken als parkeerplaats. Al jarenlang woon ik in een wagen, dat bleek de raad nogal uit de dagen. Zomaar te leven is veel te vrij. 5 jaar geleden betrokken de stadsnomaden het terrein aan de Geflerweg. Sindsdien zijn zij een doorn in het oog van het stadsbestuur. De gemeente stelde alles in het werk om de nomaden weg te krijgen. Vandaag was het eindelijk zover. Ik vind de manier waarop heel grof. We moeten wijken voor een parkeerplaats. Ze zijn dus al een hele tijd bezig geweest met duwen gewoon om ons hier dus weg te krijgen. Omdat ze hebben ook van alles geprobeerd. Dus gifgrond willen dumpen. Gewoon de meest lullige redenen zeg maar zoeken om ons hier weg te krijgen. En nu hebben ze dus gewoon voor elkaar achter onze rug om, over ons heen. De gemeente heeft een alternatieve locatie beschikbaar gesteld aan de Noordzeeweg in het westelijk havengebied. Er verblijven ongeveer 60 stadsnomaden aan de Geflerweg. De meeste van hen mogen zich vestigen aan de Noordzeeweg. Niet iedereen is daar helemaal tevreden mee. Vooral voor de regeltjes die ze opstellen. Maar daar valt nog over te praten, zeggen ze. Het is gewoon kloten van de bok. Dat is gewoon een onhoudbare situatie daar natuurlijk. Je zit 14 kilometer uit de stad als er geen 16 zijn. Er zijn mensen die op medische gronden daar sowieso al niet kunnen overleven. Het is weer één stuk kale grond. Ze hebben ons gewoon weer gedumpt, onder het tapijt geveegd, om het zo maar te zeggen. De stadsnomaden die vandaag niet vrijwillig vertrekken, zullen morgenochtend door de politie worden verwijderd. Ja, ook Amsterdam doet mee aan de moderne tijd. En wonen in een wagen is daarmee een strijd. Er wordt gewoon weer een stukje uniek Amsterdam, wordt er gewoon onderuit getrokken, zeg maar. Geen ruimte voor eigen initiatief en eigen ideeën. Alles onder controle, alles onder regeltjes. En daar ben ik niet blij mee, nee. Dank u wel, lieve Amsterdammers allemaal. En ik hoop dat jullie ook nog eens denken aan zelfbeschikking en zelf je leven uitzoeken.